Fien en Teun, jouw vriendje en vriendinnetje. We houden veel van dieren en we zijn ontzettend stoer. Fien een lief boerinnetje en Teun een echte boer. Fien en Teun, een boer en een boerinnetje. Fien en Teun, jouw vriendje en vriendinnetje. We klimmen in de bomen en we rennen in de wei. Kom je bij ons spelen op de boerderij. Groter groeien. Het is weer een mooie dag op de boerderij. Fien en Teun zijn druk aan het werk. Fien geeft de bloemen water en Teun is bezig in zijn groentetuintje. Zo, drink maar lekker hoor, bloemetjes. Daar worden jullie groot en sterk van. Ja, dat zegt mama ook altijd. Je moet goed eten en drinken, want daar word je groot en sterk van. Ja, want als je niet eet of drinkt, dan blijf je klein. Kijk eens, eet maar lekker op. Dat is heel goed voor je. Oh, ik wil ook groter groeien. Dan word ik net zo groot en sterk als papa. Nou, dan moet je nog heel veel nachtjes slapen, hoor. Oh, ik weet iets. Hè? Kom maar mee. Oh, oké. Fien heeft een idee. Op de muur tekent ze een streepje precies boven Teun zijn hoofd. Nu kan hij zelf zien hoe groot hij is. Ja, kijk, zo groot ben je nu. Dat is nog niet zo groot. Huh? Wat ga je doen? Groter groeien. Die gekke Teun. Groeien duurde heel lang hoor. Toch, Pim? Waf. Zal ik jou ook eens wat lekkers te eten geven? Waf, waf, waf. Lekker. Boterhammen. Ja, die zijn niet voor jou. Wat? Ga je die allemaal alleen opeten? Ja, want dan ga ik heel snel groeien. Zo, hoppakee. Lekker. Even later heeft Teun alle boterhammen opgegeten. Hij heeft er zelfs een beetje buikpijn van gekregen. Heb je alle boterhammen op? Ja, allemaal. Kom, dan gaan we kijken hoeveel ik ben gegroeid. Zo. Zo. En? Hoe groot ben ik? Precies even groot als net. Hoe kan dat nou? Ik heb heel veel gegeten. Maar Teun, zo snel gaat dat toch niet? Om te groeien moet je niet alleen goed eten en drinken, maar ook slapen. Maar ik ben helemaal niet moe. Nou, ik blijf vast voor altijd klein. Plots krijgt Teun een heel goed idee. Oh. Wat zou die slimme Teun nu toch weer van plan zijn? Oh. Zo. Zo. Ja. Fien, kom eens kijken. Teun staat bovenop de stapel met boeken. Nu is hij ineens veel groter. Maar zou Fien zijn plannetje niet doorhebben? Wat is er? Volgens mij ben ik groter gegroeid. Kijk maar. Teun, ik heb je net nog gemeten. Zo snel gaat dat niet hoor. Oh, doe het toch nog maar een keer voor de zekerheid. Ah, oké. Nog één keer dan. Ja. Huh? Hoe kan dat nou? Ik kan er niet bij. Ja. Zie je nou wel? Ik ben wel groter gegroeid. Teun, gaat het? Ja. Wat doen die boeken nou weer hier op de grond? Nou... Teun besluit toch maar om zijn plannetje eerlijk te vertellen. Hij was niet echt groter gegroeid. Hij stond gewoon op een stapel boeken. Fien moet er wel een beetje om lachen. Die Teun... lief klein zaadje, ik stop je in de grond. Ik geef je heel veel water, want dat is gezond. Met een beetje hulp van de zonneschijn, hoop ik dat je snel een bloem zult zijn. Groeien, groeien, alles moet groeien. De bollen en de zaadjes tot ze prachtig gaan bloeien. De groenten op het land, het fruit en het gras. Oh, ik wou dat je nu al groter was. Oh, je wordt best wel moe van groter groeien. Ga dan maar lekker een dutje doen. Ja. Teun moet toch nog maar een beetje geduld hebben. En als hij elke dag een boterhammen eet en goed slaapt, dan wordt hij ooit net zo groot en sterk als papa. Komen jullie snel weer spelen? Dag! Dag!